Dit is Sexy Friesland. Wij binnen alle jaren Friesk. Nou ja, behalve tijden. Wij binnen benijd. Wat maakt het Friesland nou echt sexy? Jim bepalen wat wij testen. Frieske hinders, zagrut en zwart. Dat is wat ik ontdekken maat. Dat kerst dan mooi brengen, Mark. Dank je. En het zijn de mooiste beesten van heel Friesland. Zo blijkt ik wel uit de reacties. Of net, jongens? Ja, ik zou er wel op rieden leren willen. Ja, daar heb je minstens 10 jaar voor nodig. Ik denk dat het er wel op mij valt, ja. Ik ga nu uitdaging doen. Kinst in Iermere hinsterrieden leren op een Friesk hinder? We binnen hier het op een borgerij in het prachtige Delfstrahuizen. Ja, en Sigrid, die zul je leren hoe het is om op een Friesk hinder te rieden. Wij kunnen dat wel even beoordelen. En je Sigrid straks een mooi showtje bij. Nou, dit is Wilma en haar Frieske hinder Jantje. En Wilma die zul je het meer hier een pikeusjes op leren. Nou, dan loopt hij omheen. En Oh, het hier? onder hier. En dan zwaait hij rustig de moeder doorheen. En dan moet hij dus bij. Zo, perfect. Nou, jongens, zitten. Fries kinder, zagrut en zwart. Het is een werk om tinkermaat. De voeten heen, de holle vriend. Ja, perfect. Goed zo. Nou, probeer hem maar eens stil te laten staan. Dan maak je een stoot die heel lang. En die hand loopt langzaam naar die taal en dan is het hoog. Dus die is dan stil. Dank u wel, Jantje. Best hartstikke lief. Nou, dat is hartstikke leuk. En het gaat ook nog best wel goed met Jantje. Dus we kunnen best wel concluderen dat we ook eens leren hinderrieden op een Fries kinder in je media. Jongens, bedankt voor het zien en wil je weten wat nog echt sexy is aan Friesland? Stuur dan een beetje weg. Tot dan!